De spanningen tussen Vlaanderen en Wallonië houden aan. De jongste tijd komen er vooral uit de taalgrensstreek verontrustende berichten over wederzijdse pesterijen. Spam Rapport ging een kijkje nemen aan de grensstreek ter hoogte van Ronsen en botste op Renaat Vekeman, actief N-VA-lid, voorzitter van de heemkundige kring Ons Erfgoed en een zelfverklaarde taalgrenswatcher. Voilà. Zoals ik dus zei, dus we staan hier op dit moment aan de taalgrens Ronsen-René. En het is nu 4 december en het is exact 20 over 10. En ik heb nog geen enkele waal gezien. Hè? Nog geen enkele waal. Ik overdrijf niet. Een gewone door de weekse werkdag. Hè? 4 december. Dat is toch een... Niks. Noppes. Geen waal. Voilà. Dat is ondertussen al 11 uur gepasseerd, zeg. En nog geen enkele waal gezien, hè. Nog geen enkele waal, terwijl hier achter mij van 7 uur 's morgens de Vlaming al, ik weet niet waar het aan het werken is. Ja, je kunt dat hier zien. Die hebben hier zitten verpotten, verplanten. Je ziet, dat zijn hier allemaal investeringen van die Vlamingen hier. Die serres, dat ziet er ik weet niet hoe goed uit. En hier, ja, dat land, dat ligt hier braak, hè. Dat ligt, ziet dat eens af, hoe dat hier ligt. Dat land, dat roept hier om bebouwd te worden. Maar ja, waar zijn ze? Hè? Waar zijn ze, de walen? Zie ze niet, hè? Dat is altijd hetzelfde, hè? Dat is altijd hetzelfde. Dat is... Ah, voilà, daar heb ik er een, denk ik. Ja, dat is een waal. Ja, dat zie ik als een gang. Dat is een waal, ja. Dat die... Oh ja, die loopt hier gewoon maar rond, zeg. Is dat niet te geloven? Die zit er gewoon maar rond te lopen. Dat is nu toch echt wel emeltergend, hè? Goh, je... Wat zijn die walen aan het doen? Ja, de mens weet dat niet, hè. Aan het profiteren waarschijnlijk, hè. Maar bewijs het maar eens. Dat is de moeilijkheid, hè. Bewijs het maar eens. Hè. Ja, en ondertussen zijn die, god weet waar, hè. Waar zijn ze, jong? Waar zijn ze? Alle geluk dat ik dat hier wat in toog houd, want hij is aan het wuiven. Voilà. Is aan het wuiven. Zo geslepen zijn die mannen. Hè. Dat begint dan met gebarentaal. Hè. Maar voordat je het weet heb je contact. Hè. Hè, die maken contact. Dat is echt... ja, maar dat trappen wij niet in, hoor. Dat trappen wij niet in. Daar zijn wij veel te voorzichtig. Maar zit dat... Dat is nu toch provocatie, zeg. Dat is nu toch echt een ongelooflijke provocatie. Kijk, op zo'n moment zou ik nu echt mijn zelfbeheersing verliezen. Dat is niet toch... Kijk, dat is toch de hardwerkende Vlaming uitdagen wat dat die nu doen. Kijk, ik wil hier niet pessimistisch zijn, hè, maar daar komen ongelukken van. Wat een goeie dag, hè. Wat een goeie dag. Dan gaan we hier gewoon oversteken, hè. En dan weet ik niet of roken gelag